belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Een familiedrama gisteren in de Kaya Patsje Jan Bakhuis. Een 21-jarige man schoot zijn stiefvader dood. Dat gebeurde nadat de stiefvader de moeder van de 21-jarige man mishandelde. Na de mishandeling schoot de dader zijn stiefvader neer. Zijn vrouw bracht hem nog naar het ziekenhuis, maar de man overleed daar aan zijn verwondingen. Het betreft de derde persoon die in 2022 is vermoord. Zowel de dader als het slachtoffer zijn geboren in Jamaica. De dader meldde zichzelf na het voorval bij de politie en zit nu in voorarrest. Een chauffeur is gisteren aangehouden nadat hij volgens de politie bewust inreed op een groep fietsers. Bij de botsing die dit tot gevolg had, raakte de auto van de man in het water. Hij kon uit de auto komen, maar een van de fietsers moest naar het ziekenhuis worden gebracht wegens medische behandeling. Volgens de politie heeft de man bewust op de groep fietsers ingereden. Hij is gearresteerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrãozita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Minister van Justitie Shelton Hato heeft een overleg gevoerd met de politievakbonden NAPB, SAP, Straf en APVO. Daarin heeft hij gezegd dat hij nog dit jaar de juridische positie van de agenten wil regelen. Dat is een probleem dat al jaren voortsleept en waar wel vaker overleg is geweest tussen de desbetreffende minister van Justitie en de vakbonden. Hato is relatief nieuw en heeft aangegeven het probleem daadwerkelijk te willen oplossen. Het aantal vluchten uit Colombia is de laatste tijd toegenomen. Het Curaçaose Toerismebureau werkt er hard aan om te zorgen dat er steeds meer Colombiaanse toeristen hier naartoe komen. Maar de Extra meldt vandaag over een situatie die erg vervelend en ook desastreus is voor het toerisme, omdat bij immigratie niet altijd duidelijk is of mensen als toerist hier komen of niet. En daarmee worden vaker toeristen direct weer teruggestuurd. Op die manier zal het Colombiaanse toerisme nooit verder kunnen groeien, zo wordt gesteld in de Extra vandaag. En er wordt aandacht gevraagd voor het probleem. Het aantal Nederlandse toerisme blijft stijgen dit jaar. Voor de zomervakantie wordt verwacht dat er heel veel mensen komen. Op sommige dagen in de zomervakantie zullen er 4 vluchten uit Nederland komen. Zowel van KLM als TUI, dat meldt de Extra vandaag. Het toerisme uit Nederland is de afgelopen periode sowieso aan het stijgen. Maar nu hebben al heel veel mensen gereserveerd om tijdens de zomervakantie op Curaçao te kunnen verblijven. Dit weekend zakte een man op straat in Pietermaai in elkaar. Veel omstanders raakten in paniek omdat ze niet wisten wat er met de man aan de hand was. In eerste instantie gingen mensen ervan uit dat hij te veel zou hebben gedronken, maar uiteindelijk, nadat de ambulance was gekomen, bleek dat de man problemen had met zijn suikerspiegel. Hij is direct naar het ziekenhuis gebracht. Er is op Curaçao veel interesse voor de voetbalwedstrijd van het team van Ajax tegen een team van Curaçao. Die wedstrijd wordt 20 mei gehouden in het SDK-stadion. Afgelopen dinsdag werd bekendgemaakt dat mensen kaartjes kunnen kopen en gisteren was al een deel van het stadion uitverkocht. Er zijn nog steeds kaartjes te koop voor 25 gulden, maar ook zogenaamde VIP-kaarten voor 225 gulden. Ajax komt net na het sluiten van de Eredivisie-competitie in Nederland naar Curaçao en zal tussen 17 en 21 mei verschillende presentaties geven en dus ook voetballen in het SDK-stadion. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.